Weer een liedse vraag, weer november waar. De donkere waar, die mist, dat jij er al je bij. Maar het was bij mij in Haans van de Moon staat er gewoon wat lichter. En zoeken we dan naar de komende dagen, dan heeft die zinnen het toch zwier, ja. Joen en vannacht, dat ik daar maar beginnen. Een waarschuwing van mist of dichte mist en een temperatuur tussen de 4 en de 6 graden in. In het waardgebied een vrij krachtige wind uit zuidelijke richting waai. En dan morgen, we beginnen met mist, dan bewolking in de midden. Ik denk oeral die zinnen er even bij. Dan fleurt het wat op. Temperaturen daar toch om bij de 9 graden heen. En de wind uit de zuidelijke richtingen. En die zal matig en vrij krachtig wezen in het kustgebied. Maar uiteindelijk neemt hij al hier op vlug hou. En dan blijft er net volle wind hoor. In de tijd in de nacht werd die mist of dichte mist. En misschien wel wat frost onder grond bij een temperatuur om en bij de 2 graden in. Wat glijdens, autorutten, skrabjen, het jij er al hierbij. En dan sneeuwen. En daar maar meest bewolkt waar. Hier en daar een glimpje zinnen, maar ik werd die mist en een temperatuur op sneeuwen om en bij de 7 graden in. En de wind uit het zuidoosten, die zal zwak of matig wezen. Magnetische en wijze droeg waar, dus even zinnen, maar meestentijds bewolkt en komen ze op mist of dichte mist. Ja, en de temperaturen zijn 6 graden op magnetische, op wijze rint die temperatuur op naar zo'n 9 graden. En we moeten morgen maar weer even in het november waarschuwen.